Jullie hebben nu een paar dagen met elkaar kunnen doorbrengen, hè? Zonder camera's. Nog elkaar beter leren kennen. Wat is het nu, Jan? Oh. Wat is het nu? En daar waren vonken. Ik wil... Zeg het, Jan. Zeg het. Zeg Zeg het. het. Ik wil ze iedere dag meer en meer leren kennen, eigenlijk. Ja, dus Zet je verliefd? daar zit toch hier binnen zo'n mannetje rond te springen. Vlinders zeg ik. rond te gooien, Ja, hè? ja. Heeft ze een grotere indruk achtergelaten dan Ja, jij gedacht? dat is echt wel een nagel op de kop. Daar. Ik had dat niet gedacht. Het is daarmee dat ik ook zei, ik ga dat even loslaten en dat zij dan naar huis ging en dan zien hoe dat je erbij voelt. En als je dan daar iedere dag naar wilt babbelen en eens bellen of eens... En dan op het einde begint af te tellen, ja, dan... Ja, je kunt het zien, hè. Ja, het is zo, ja. Ik zie dat er vlinders rondvliegen bij jou. En is dat bij haar ook het geval? Ik hoop dat zeker, ja, want Ja? anders zit ik in mijn shock. Dus. Heb je het daar al met zoveel woorden gevraagd? Je kent me. Nee, dus. Zal ik het daar vragen, hè? Ja, jij zit er beter in. Ja. Dan weet ik het ook ineens. Ja, oké. Ja, daar is ze. Was hij hier ook? Dat is ze. Hallo, hallo. Zet u, Romina. Wel, we eindigden hier met de vraag, zijn er vlinders? En Jan zegt, ja, er zijn veel vlinders. En ik vraag hem, zijn die vlinders er ook bij Romina? En hij zegt, ik hoop het. Ik zeg, maar heb je het er al gevraagd? En hij heeft het duidelijk nog niet gevraagd. Allee, Jan, praat ik? Nee, dat is... Ja, maar vraag het eens. Nee. Maar ik denk dat we het alle twee wel weten, dat we ons heel goed bij elkaar voelen. Maar dat we het gewoon ja, even op het gemak laten begaan. En, Ja. en het loopt wel goed, like hoe dat nu loopt. Ik denk dat we wel goed bezig zijn. Dus de vraag of er nog vlinders zijn. Of er, ja. Zijn er vlinders? Ja, voor mij wel. Ja. Ja, kijk, zie. Ik denk dat die meer zijn van het doen en minder van het praten. Ja. Ja, Ja. duidelijk.